Dit binnen Hiense dagen van Smaar. Mooi fot, bij Esther. Kom eens in. Kom maar. Wat is het mooiste wat jou tot nu toe gezien had? Nou, dit mooie merkval. Dit heel mooi rennen en dit ja, een beetje uit hun dag gaan en een eigenaar en ik uit hun dag gaan als ze een eerste kregen en met de jeugd. Ja, dat is mooi. En wat maakt het dat jou dan zo volle met hinders ha? Ja, dat is een virus, dat zit misschien wel in de familie. Dus hij heeft ook al hinders en mijn broers. Dat zit een beetje in genen, denk ik. Ik ben er ook aan het schreeuwen dat het misschien. En dat is ook thuis even hè, wat de meesten dat mooie prijzen wonen hebben. Zo nu om me heen, ik tref wat mensen die kennen en praatje en ja, dat maakt het dus vandaag mooi. Zou jou nou eens uitlezen kennen, hoe weet ik nou welke mooier is als de oren? Ja, dat is kijk ze mijn vrouwje. Die vindt dit mooi en oren vindt dat mooi. Maar ik maak het niet vergelijken, maar als ik een mooi hindershow dan denk ik van nou, dat is geweldig.